De korballers van LJODK spelen snel haar eerste thuiswedstrijd in de league. En de ploeg van Jan-Sjoerd Pol neemt het op in landskampioen PKC van deze Ben Krum. Vliene hier waren ze nog met 13 goalsverschil aandroegen. En dat moest deze keer oors. En het ging ik oors, want LJODK hier een prima start. Dit is Betty Jansma met de troebraak. En dan is het zomaar 2-0 in het voordeel van de Gediksters. En het wordt nog mooier, want LJODK is fris en die is echt creatief. En met deze dubbel scoort Menno Russen een 9-6 voorsprong. Ja, dat is toch wel een lietse sensatie. Nee, die grote nederlaag van Vliene hier. Maar PKC had Richard Kunst en dat is een topscutter. Het verschil is nog maar 2 puntjes. Maar waar is daar Betty Jansma? Met haar 4e treffer al scoort zij het Sien-Son. En houdt LJODK dus prima in een race. Vlak voor het skoft weet PKC dan toch een beetje dichterbij te komen. Ja, het is net voor niks de landskampioen. Een hele creatieve en attractieve ploeg. En de stand bij het skoft is 15-14, maar nog altijd in het voordeel van LJODK. Wat kan PKC dan in de tweede helft? Staren gewoon, kroepen ze er naast en de roer. 16-19, Richard Kunst. En dan gaat het heel hut, want PKC scoort 4 keer op Riegen. En rent uit naar 16-21. Richard Kunst, hij kan daar 9 treffers. Dan is het LJODK wat toch een tweede adem vindt. Erwin Zwart, hij waard kwart houden, maar scoort hier wel. En dan is het verschil nog maar 2 doelpuntjes. En wat is er dan nog mogelijk? Er wordt knokt voor elke centimeter. En hier de overtreding op Betty Jansma en die krijgt ervoor een strafworp. En dan kan André Zwart de ploeg weer helemaal in de race brengen. 22-23. Maar het is net voor niks PKC, want waar wordt een voorsprong uitbreiden naar 3 goals verschil. Maar soms hele fraaie acties, like als deze. En zo het dan toch oerwijzen. Er zijn nog minuten te gaan. Erwin Zwart van Grutte Oostan. En dan maar nog 2 hele minuten gaan. 2 doelpuntjes verschil. LJODK voor de laatste kans. Betty Jansma die een hele sterke wedstrijd speelt. Die is er langs en die mist. En dit blijkt een cruciale misser. Vlak voor tijd hien ze op 1 punt komen kennen. Maar dan is het PKC die in de laatste 40 tellen nog 2 keer scoort. De eindstand wordt 23-27. LJODK had het lang spannend maken, maar is op dit stuit nog correct een lidsmaatje te lieds voor PKC. Ja, we zijn van tevoren nog een wedstrijd spelen waar we mij vooruit kennen. Nou, dat gaan we zeker niet doen. Maar als het verschil nog niet het laatste iets is, dan wordt het eigenlijk ook meer. Ja, en dan baal toch wel een beetje van die 4 doelpunten verschil niet aan. Nou, de tweede helft gingen ze helaas hoe zinnen, maar volgens mij hebben we een goede wedstrijd spelen. Maar nou ja, dat we het doel, we moesten een goede wedstrijd spelen. En als we de punten pakt hier, dan is het natuurlijk geweldig best. Maar we kunnen toch deze wedstrijd wel met een goed gevoel afsluiten, denk ik. Tegen de beste ploeg van Nederland, die had je hartstikke sfeer aan. Dus wat dat betreft heel tevreden.